Ik geef van de morgen bij mij in Haas nog flink wat zinnen, maar er zou daar gewoon al meer bewolking komen. En het weer nog rijstig waar ik. En als het dan rijstig waar is en de zin is erbij, viel het ik warmer aan. De komende dagen wordt het al wat wisselvalliger. De komende dagen hege temperaturen en de komende dagen komt er meer wind te staan. Nou, joen en vannacht. Opklarings, ik bewolking, temperaturen zo'n 8 graden en de wind al sterker, matig en vrij krachtig uit het eerste en het zuidoosten mooi en letter vannacht in het watergebied misschien al wel krachtig. Morgen zin en bewolking en stadig komt er meer bewolking, vooral letter op de dag. En dan hebben we in de rim van de middag of maand al een eerste bui in het kust- en watergebied in het noordwesten. Ja, en verder de temperaturen zijn mooi wijze, 14 tot 16 graden. De wind matig en krachtig en die komt uit zuidelijke richting mooi. De vrij krachtige of krachtige wind natuurlijk op de romte, boven de marden en in het watergebied. In de joentijd en in de nacht nog een paar buien, maar letterlijk weer droge perioden. Snijn, een duim maar een bui of een buiken, de zinnen erbij en hege temperaturen, 16 tot 18 graden. De zuidelijke wind matig en krachtig en de krachtige wind natuurlijk in het kust- en watergebied. Zeggen we naar het vooruitzicht, manje, bewolking, rein, lichte rein, dat begint al op 9 juni en 9 nacht. En dan hoe daar een temperatuur om het bij de 16 of 17 graden heen. Ja, tieze droeg waar, de zinnen erbij. En in de nacht, in de joentijd, weer een paar buien, temperaturen 16 of 17 graden. De 17 graden ik op waanzin, maar een paar pittige buien, maar de zinnen er nog altijd bij. En zo blijft het tak een beetje warm voor de tijd van het hier. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.